Een teefje met twee mooie blauwe oogjes. Kijk eens hier. Ze heeft een prachtig blesje, twee lichte wenkbrauwtjes en haar oortjes staan al mooi overeind. Mooie grijze wangetjes, muisgrijze pootjes. Ze heeft een klein wit puntje aan haar staart en een half langharige stokvacht. Haar volwassen gewicht zal ergens rond de 8 kilo gaan worden. Een reutje met mooie blauwe ogen. Kijk eens. Een prachtig zorromaskertje. Oortjes staan al mooi overeind. En hij heeft prachtige grijs tinten met een mooie korte stokhaarvacht. Een wit puntje aan zijn staartje. En hij is atletisch gebouwd, dus dat blijft echt een mini husky. En ik denk dat hij rond de 8 kilo gaat worden. Een reutje met blauwe oogjes. Hele mooie grijze wangetjes. Zijn oortjes staan al prachtig overeind. En hij heeft een korte tot half lang haren stokvacht. Met hier en daar wat grijs tintjes. Hij heeft een wit puntje aan zijn staartje en zijn volwassen gewicht zal ergens rond de 8 à 9 kilo gaan worden. Een reutje met blauwe oogjes. En kijk eens hoe mooi die getekend is. Prachtig symmetrisch, mooie grijze wangetjes, de oortjes die al prachtig overeind staan, muisgrijze pootjes. En hij heeft een half lang haren stokvacht met wat grijs steentjes erin. En zijn volwassen gewicht zal ook ergens rond 8 kilo gaan worden. Een reutje, ook weer met prachtige blauwe oogjes. Kijk eens hier. Een schattig koppie met mooie grijze wenkbrauwtjes, grijze wangetjes, grijze pootjes. Mini wit puntje aan zijn staartje en hij heeft een half langharige stokvacht met mooi grijs tintjes erin. Zijn volwassen gewicht zal ergens tussen de 8 en 9 kilo gaan worden. Een reutje met een mooi wit maskertje. Kijk eens hoe prachtig. Hij heeft mooie blauwe ogen. Zijn oortjes staan mooi overeind. Een mooi zorromaskertje. Grijs op de pootjes. Hij heeft een wit puntje aan zijn staartje. En een korte tot half lang haar stokvacht. Met hier en daar nog wat grijs tintjes erin. Zijn volwassen gewicht zal ook ergens rond de 8 kilo gaan worden. Een reutje met twee mooie blauwe ogen. Kijk eens hier, wat een kijkers. Een mooi grijs zorromaskertje. Een mooie fleur de lis. Zijn oortjes komen nog mooi overeind. Hij heeft een prachtige grijze halflanghaarige stokvacht. Een wit puntje aan zijn staartje. En zijn volwassen gewicht zal ergens rond de 14 tot 16 kilo gaan. Een reutje, ook weer met twee prachtige blauwe ogen. Een mooi grijs zorromaskertje. Zijn oortjes komen nog mooi overeind. En hij heeft prachtige lichtgrijze tinten. Kijk eens hier. Een mooie half langharige stokvacht. Een wit puntje aan zijn staartje. En zijn volwassen gewicht zal ergens rond de 12 en 15 kilo gaan.